Glanzend in de lak lezen de skippen dat Pier Piersma een hele eeuw zijn Bremen verzinnen had bij zijn werf. Piersma rommelt op en is dwaande maar de laatste putjes. Nou, ik ben inmiddels 68. En ik zit zo'n beetje 50 hier in het Ekenhout. Dus dat wordt al wat. En ik ga thuis nog een beetje terug natuurlijk, maar een restauratie van het skipje. Maar de druk van alle boten op die kleer, die gaat van mijn schouders af. En dat is wel een fijn item. De Hegemewerf bestaat nog 46 jaar. Daar neem je net Samarowski van. Nou, dat is emotioneel dat een hele stap. Ja. Daar ben ik, ja, de sliep je wel eens op een nacht net van. Dat klopt. Wat gaat er dan trooien heen? Hè? Ja, van alles. Piersma en zijn werf aan een soort budgetten voor de Friese houten, roen en platbiomes. Ja, hoeveel skiën is leidt hier? Mijn oudste boot is van 1854. Dat was mijn eerste restauratie. Dus dat is een heel eind. En daarnaast is er ook een soort nijboot. 38 skippen. Roenie-jachten, Friese-jachten, jottes en een Piscaucus, een Pistavus Jong. Dus er leidt heel wat Ekenhout van u zien klassieke vorm in het water, ja. En al die skierten is blootlibbend, want er werden we trots zetten toch Martijn Perdijk, die in Heeg ik al hetzelfde werk docht. De laatste meest wordt je dus nog net strutsen.